IMS number 1. Pak de ballen aan de flank en dribbel elke man. Daag je ons uit zo van bla bla bla. Heb je ballen om te spelen, wat komt dan naar de zaal? 5 tegen 5, waardeloos verloren, we sturen jullie terug naar huis. Dit is IMS, je hebt de best of the world. Van de psauws naar de mannen, tot aan de girls. MC Younes represent ze, IMS die brengt ze. Ballen die knallen tot als de golen omvallen. Pak de beker mee en daarna rustig slapen. Feit brengt de topscore, de street players niet te geloven. Speel je tegen IMS, dan is het game over, game over, game over, game over, game over. Als je met Halloween naar buiten komt, zonder masker op en iedereen verschiet van je. Wat dan? Wat dan? Het woord van Team IMS.